Dovenschool nieuw project SOS. Boodschappen plusbus in Venray. Het is vandaag 4 april, dit is het Pelemaasjournaal. Buurtbewoners verzetten zich tegen de komst van een wokrestaurant aan de Julianensingel in Venray. Ze vrezen geluid- en parkeeroverlast. De gemeente heeft in januari 2013 een vergunning afgegeven aan HU uit Lelystad voor de verbouwing van een winkelpand tot wokrestaurant. In het leegstaande pand was voorheen Tapijtcentrum Nederland gevestigd. De gemeente wil meewerken aan de wijziging van het bestemmingsplan, zodat het voormalige winkelpand kan worden gebruikt als horecazaak. Op dinsdag 16 april is er een hoorzitting in het gemeentehuis. Dan worden de bezwaren van buurtbewoners ingediend namens meerdere omwonenden behandeld in de commissie bezwarenschriften. Ook het naastgelegen hotel Eurotel heeft een bezwaarschrift ingediend. Eigenaar René Ronge vreest lawaaioverlast en hij vindt dat de parkeergelegenheid in de directe omgeving veel te krap is voor de verwachte toestroom van auto's. Daardoor komt de bereikbaarheid van het hotel in het geding. Gisteravond is het nieuwe project dat SOS Meerlo-Wansum de komende 3 jaar gaat steunen, gekozen. 3 projecten presenteerden zich gisteravond in het Brugeind in Meerlo. Er waren 3 zeer verschillende projecten waar de leden uit konden kiezen. Een straatkinderenproject uit Peru, de bouw van een vaklokaal met bibliotheek in Sri Lanka en de bouw van een dovenschool in Gambia. De 2 projecten waar de keuze niet op viel, kregen beide een waarderingsbijdrage van €2500. Maar het project dat uiteindelijk de meeste stemmen kreeg, was de bouw van een dovenschool. Het was overigens geen gemakkelijke beslissing. Het was een lastige keuze. Het waren allemaal zeer betrokken mensen die hun project presenteerden. Dus bij iedere presentatie werd het lastiger dat je denkt van dit spreekt ook heel erg aan. Je merkt het ook aan de zaal met de aandacht. Er waren 60 mensen, waarvan zo'n 20 stemgerechtigden, om het een beeld te geven. Waarom is de keuze uiteindelijk op dit project gevallen? Ja, wat ik kan in de hoofden kan ik niet kijken. Want in ieder geval mensen mochten aangeven, die mochten stemmen van hun eerste voorkeur kreeg 3 punten, hun tweede voorkeur 2 punten en hun derde voorkeur 1 punt. Dus zo hebben ze de punten laten verdelen over de 3 projecten en dat heeft geleid tot een grootste aantal punten voor dit project in Gambia. Ik denk dat het heel bijzonder is, nogmaals, het spreekt altijd aan dat je kansarme kinderen, en dat zijn natuurlijk dove kinderen, de mogelijkheid geeft om te werken aan hun toekomst en daarmee ook aan zelfstandigheid. En in dit land is dit toch echt een groot probleem, zou je kunnen zeggen, veel dove kinderen. Dus ja, dat maakt het bijzonder en ik denk ook de familie Gouwmans die daar met zo'n ontzettend warme betrokken familie stond van helemaal voor hun project, die namen de zaal ook gewoon mee. Het gekozen project werd ingediend door de familie Gouwmans uit Meerlo. Zij kwamen via hun neef Leon op het idee voor dit project. Hij had voor zijn studie samen met een paar andere studenten een sportevenement met een aidsvoorlichting in Gambia opgezet. Het was zo super gegaan. De jongens hebben zich zo ingezet. En daar waren wij alleen maar door overdonderd. En ze hebben ons echt in ons hart geraakt ermee. En dat was eigenlijk ook de aanleiding dat wij zeiden van, kunnen wij ook iets betekenen voor die stichting? Kunnen wij daar ook iets voor doen? Want ja, als je 5 jongeren zoiets ziet doen, dan denk je, dan moeten wij toch ook nog kunnen. Dus ja, dat is eigenlijk de aanleiding geweest. En van het een kwam het andere, heeft contact genomen met de Care Foundation. En daar hebben wij weer contact mee gehad. En toen zeiden ze van, wij willen heel graag een dovenschool gaan oprichten. Nou, dan gaan we er iets voor doen. En we kunnen echt wel iets doen. Dus dat is eigenlijk een beetje de aanleiding geweest. Daarnaast was ook het 25-jarig huwelijksjubileum van Anita en Leo een reden om het project met het hele gezin te steunen. We wilden heel graag met onze zonen, onze 4 zonen, een reis maken. Een reis met een herinnering zo van, toen papa en mam 25 jaar getrouwd waren, toen zijn we lekker met z'n allen weg geweest. Maar telkens hadden we zoiets van, willen ze ook iets meegeven. En om te zeggen, we gaan een standaard reisje naar Turkije doen, dat trok ons niet zo hard. En op een gegeven moment kwam dit project op ons pad. En toen wisten we van, wij gaan met onze jongens naar Gambia toe. Een van de zoons werkt als leerling-banketbakker en heeft al meteen het eerste geld ingezameld voor de dovenschool door koekjes te bakken. Zoon Frans heeft gisteren meegeholpen met de presentatie. De jongens zijn dan ook allemaal erg enthousiast over het project. Ik vind het heel leuk, heel goed project. Ik heb ook heel veel zin om me daar 3 jaar lang voor in te zetten. En ik ben ook heel benieuwd wat ik allemaal zie als wij 5 mei naar Gambia gaan. Ja, want jullie gaan het echt met de familie samen doen? Ja, het is de bedoeling dat wij het echt helemaal met de
met Pam en wij dan met z'n vieren het samen gaan doen. En de vriendin van mijn broer en mijn eigen vriendin die zijn ook bereid om zich in te zetten. De familie Gouwmans gaat de plek waar de dovenschool komt dus eerst bezoeken. De vrijwilligers van SOS Meerlo-Wansum gaan uitwerken wat voor acties de stichting verder gaat doen om geld in te zamelen voor het project. Het begint nu eerst op 20 april. We bestaan dit jaar 20 jaar. Dus dat gaan we eigenlijk een beetje vieren, maar aangezien het allemaal harde werkers zijn en we graag bezig zijn, doen we dat in de vorm van een gezamenlijke workshop, zaterdagmiddag. En dan gaan we onder de bezienende leiding van Mirke Stalman en Giel van der Linden aan de slag met Gambia. En met elkaar om te kijken hoe we daar wat moois van kunnen maken in de komende 3 jaar. 10 bewoners uit de wijk Brabander hebben tevergeefs bezwaar gemaakt tegen het instellen van eenrichtingsverkeer op de Buitenweg en Overloonsweg. Na bijeenkomsten met buurtbewoners en na overleg met de bewonersgroep heeft de gemeente eind vorig jaar het verkeersbesluit genomen. Voor de Buitenweg geldt het eenrichtingsverkeer vanaf huis nummer 6 tot aan de nieuwe Overloonsweg. Voor de Overloonsweg gaat het om het gedeelte tussen Makkenpad en Nieuwe Overloonsweg. De commissie bezwaarschriften stelde de omwonenden in het ongelijk. De gemeente had van tevoren immers met de buurt overlegd over het verkeersplan. Bovendien leidt het eenrichtingsverkeer volgens de commissie niet tot verkeersonveilige situaties in de wijk. Vanaf morgen gaat de Boodschappen Plusbus in Venray rijden. De bus zal elke vrijdag ouderen en mensen met een beperking ophalen om naar het centrum te brengen. Het initiatief ontstond vanuit de Algemene Hulpdienst, die voorheen ook al een bus tot hun beschikking hadden. In het begin hadden wij als Algemene Hulpdienst een bus die wij mochten gebruiken van de Plusmarkt. Daarmee hebben we jaren gereden, tot die dus in elkaar gereden werd door een eigen chauffeur. Zaten wij zonder. Daarnaast hadden wij dus 2 keer per jaar een informele zorgoverleg met de gemeente en andere instellingen. En daarbij is ter sprake gekomen van, kunnen wij niet iets doen met een bus die we eventueel kunnen huren of lenen? Weet iemand een oplossing? Nou, toen kwam van iemand de gedachte van, ja, maar in Horst rijden ze al met zo'n bus van de Boodschappen Plus dienst, misschien kun je die gebruiken. Nou, sindsdien hebben we daar dus contact over gehad. En ondertussen hebben wij een werkgroep die dus daarmee aan de slag is gegaan. De bus is bedoeld voor mensen uit de kerkdorpen. Mensen die mee willen, moeten zich telkens voor woensdag opgeven bij de Algemene Hulpdienst. Het idee van de bus is dat mensen in het centrum van Venray boodschappen kunnen doen, maar brengt ook een sociaal aspect met zich mee. Eigenlijk de achterliggende doelstelling is dat de mensen contact met elkaar leggen. Het is dus met name bedoeld voor mensen die dus ook behoefte hebben aan contact. Mensen met een beperking die niet zo vaak van huis gaan en ook kunnen om boodschappen te doen. Die treffen elkaar in de bus en hopelijk dat dat ook aanleiding geeft dat ze dus naderhand zeggen, nou voordat we weer naar huis gaan, gaan we met z'n allen ergens gezellig een kopje koffie drinken. De bus zal nu 4 maanden op proef gaan rijden. Op die manier wordt gekeken of er genoeg vraag is naar een dergelijke service. Als het een succes wordt, dan gaan we dus proberen om daarnaast de gemeente nog andere sponsoren te krijgen. Grote bedrijven of winkeliers of noem maar op. Ja, en dan moeten we gaan kijken van, kunnen we het betalen? En zo ja, van hoeveel gaat het kosten? Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen is er veel bewolking. Het blijft vrijwel overal droog. Maar er kan af en toe wat lichte regen vallen. De maximumtemperatuur komt uit op zo'n 6 graden. Het voelt nog steeds erg koud aan door wind uit het noordoosten. Dankjewel voor het kijken en graag tot morgen.